volgend jaar is het 80 jaar geleden dat wij, Highland Light Infantry of Canada, hier de dijk over kwamen zetten om dit landje apart middels operatie Switchback te bevrijden. De tegenstander van 627 Landers Schutzbataljon was toen aardig verrast en de landing was een groot succes. De gevechten daarna bleken nog taai genoeg. Om deze gebeurtenis nooit meer te vergeten bieden we u deze kleine maar sterke versnapering aan. De voorzitter van de stichting zal na zijn speech een toast uitbrengen op onze gezondheid, onze vrijheid en onze gevallen kameraden. Lest wie verkeerd. Geachte aanwezigen, van harte welkom en het bijzonder burgemeester Vermu, gemeente Sluis, wethouder Jeroen de Buk van de gemeente Tupknoezen, André van de Velde, brouwerij van Steenbergen, Hans Bejaert namens Horeca Zeeland, leden Stichting IJsendijken, Robert Kassler, hij doet het niet meer, en de pers. Ik ben blij dat jullie hier allemaal zijn. We zijn hier vandaag bijeen om u het bevrijdingsbier Operatie Switchback te presenteren. Wij danken de Canadese en Britse bevrijders voor onze bevrijding en voor het bevrijdingsbier dat de naam heeft gekregen, Operatie Switchback. Met 327 stukken geschut worden per geschut gemiddeld 135 salvo's afgevuurd, ook op de dorpen Aardenburg, Sluis, Oostburg, IJsendijken, Schoondijken, Nieuwvliet, Zuidzande en Materland-Kerkje. Omdat de aanval bijzonder moeilijk verloopt, wordt in de nacht van 8 op 9 oktober een aanval uitgevoerd hier aan de stranden Amber en Green Beach. Door de 9e Canadese brigade samen met het Britse 5e Assault Regiment van de Royal Engineers. Er waren hier bijna 93 buffalo's. En die stonden hier aan de rand van de dijken die toen stukken lager waren dan nu. Het westelijk deel van Zeeuws-Vlaanderen wordt tussen 6 oktober en 2 november bevrijd en het oostelijk deel was al bevrijd tussen 16 en 21 september. Het bevrijdingsbier kreeg daarom de operatie Switchback en is op 2 maanden tijd in productie gegaan. Stichting IJsendijken Bevrijd heeft het initiatief genomen om een bevrijdingsbier te verkopen, maar de opbrengst gaat naar de leding van de werkgroep en wordt verdeeld in verhouding van ingediende begrotingen. Het bevrijdingsbier is een triple en is gebrouwen door brouwerij Steenbergen uit Ertvelde. Dank aan vertegenwoordiger André van de Velde voor de energieke medewerking. Ontwerper van het etiket Philip van Hekken, printingpartners de Eco. En zonder de verkoop van het bier dat in handen is van Plus Breskens en Plus IJsendijken was dit niet gelukt. Hier in Zeeuws-Vlaanderen. Toen hebben we natuurlijk de nationale aftrap gehad in Terneuzen. Dat was heel mooi, maar dat was tegelijkertijd de aanleiding voor onze gemeente Sluis, die we in Sluis hebben, bij elkaar te brengen. En dat ging in het begin met hele kleine stapjes, maar uiteindelijk mondde dat uit in een geweldig mooi programma met heel veel activiteiten. En dat mondde er ook in uit dat heel veel herdenkingscomité's elkaar inmiddels hebben gevonden. Niet alleen in Sluis, maar eigenlijk Zeeuws-Vlaams breed. Dus daar komt vast weer een heel mooi programma uit. Dus dank in ieder geval voor ieders inzet. Proost. Dankjewel. Dankjewel.